Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En daarom is iemand aangeschoven en die gaat zich nu aan jullie voorstellen. Ja, ik ben Dennis Steijaert. Ik ben woonachtig in Nieuw-Namen, gemeente Hulst. En ik heb inderdaad passie voor het openbaar bestuur, al heel lang. Ja. En hoe is dat zo gekomen? Want heb je dat met de paplepel ingegoten gekregen? Ja, dat kun je wel stellen. Ik ben opgegroeid in een gezin waar vaders flink actief deelnamen aan de politiek. Ja. Eerst in de dorpsraad, vervolgens in de gemeenteraad. Ook het waterschap en vervolgens heb ik dat meegekregen. En ik heb altijd geleerd van als er problemen zijn en mensen hebben hulp nodig, dan moet je die ook bieden. En dan moet je niet aan de kant blijven staan, maar actief zijn. Helemaal goed, ja, dat past precies in het straatje van passie voor, uiteraard. Maar ben je dan in Grauw op school geweest? Ja, ik ben geboren en getogen Grauwenaar, om het zo maar te zeggen. Ja. En daarna ben ik naar de middelbare school in Hulst geweest. Dat was nog het Jansenius? Dat was nog het Jansenius, ja. Goede herinneringen aan. Ja, dat geloof ik, ja. En vervolgens ben ik in de agrarische wereld terechtgekomen. Ik ben agrarische opleiding in Den Bosch gaan doen. Is dat de HAS? Dat is de HAS, ja. Hogere Agrarische School? Ja. En daar heb ik plantenteelt gedaan en ook een heleboel economische vakken. En daarna ben ik dan werkzaam geworden thuis bij ons op de boerderij. Ah, ja. Dus we hebben een boerderij. En daarnaast ook ben ik in het bedrijfsleven gegaan. Handel in aardappelen was mijn voornaamste zaak waar ik mee bezig was. Oké, dus van aardappelen weet je ook van alles, want ook met waren dat pootaardappelen of consumptieaardappelen? Ja, consumptieaardappelen, maar eigenlijk frietaardappelen. Ah. En daar heb ik altijd tegen gehandeld. Die aardappelen die gingen over heel de wereld, naamloos. En dat was ook voor ons als bedrijf, als akkerbouwbedrijf, wel de trigger om een keer te zeggen van we gaan zelf onze eigen frietaardappelen zelf snijden, zelf vermarkten. Ah. En zodoende zijn een paar jaar geleden in coronatijd mijn kinderen begonnen met zelf friet snijden en zelf friet bakken. Ja. Onder de naam ZVL Friet, Zeeuws-Vlaamse friet. Oké, en dat lever je aan restaurants direct en ook aan particulieren? Ja, particulier, maar ook restaurants, horeca, strandtenten, supermarkten. Gewoon over heel Zeeuw-Vlaanderen, maar ook Zeeland. En we zijn ook nu aan het kijken of dat we dat breder op kunnen zetten, zowel richting Brabantse, Zeeland en België. En die activiteiten van die aardappelen, die vinden ook op de boerderij plaats? Dat is allemaal op de boerderij. We liggen natuurlijk rondom Grauw met onze gronden. Super kleigronden, heel goed voor de kwaliteit van die aardappelen. Ja. Dus de smaak van de aardappelen, daar gaat het om. Dus we willen enerzijds de korte keten. Vandaag uit het land of uit de kist, morgen op het bordje van de consument. En de smaakbeleving is, wat ons betreft, zou dat nog meer gewaardeerd kunnen worden. Okay. Maar dan moeten we het ook aanbieden. En hoe bied je die dan aan? Wat is de verpakking of zo? Want ik heb ze wel eens gezien natuurlijk. Nou, zeg maar richting de restaurants hebben we eigenlijk twee varianten. De ene variant is de vers gesneden friet. Nou, die bakken de restaurants zelf voor en af. En de andere is zeg maar het vers voorgebakken friet. En die hoeven ze dan maar 3 minuten af te bakken. Okay. En dat is een groot voordeel, want iedereen heeft tekort aan personeel. En de kwaliteit kan dan beter behouden worden. Dus dat is een mooi groeiend product. En moet dat ook nog in de koeling of zo? Of ja, natuurlijk moet alles gekoeld worden, zodat het zo lang mogelijk bewaard en wordt dat dan ook vacuüm verpakt, dat er weinig zuurstof in zit? De gesneden friet die worden vacuüm verpakt en de andere gas verpakt. Oké. Ja. Nou, ik mag me heel gelukkig prijzen, want ik ben een van de producers van friet met mossels. En dus de frieten, dat zijn dan de Nederlanders, de Belgen, de Vlamingen. Mm-hmm. En de mossels, dat zijn de Hollanders of de Zeeuwen. En Jenna Kips, ook uit Gouw, die heeft die mooie film gemaakt. En daar is ze cum laude op afgestudeerd. En toen was de première, die was in Gouw, in het dorpshuis. En wie heeft er gesponsord? Jullie firma, nog dankjewel. Ja. Nee, wij waren ook blij dat die film gemaakt is. Het was een heel bijzondere film. Ook leuk dat Jenna daar aan mee heeft gewerkt. Ja. Dus dat vinden we fantastisch. Ja. Nou, even voor de kijkers. Ze heeft een tweede film gemaakt, Pressure. En dat gaat over de druk die kinderen voelen tussen de 14 en 16 jaar in het onderwijs. Maar niet alleen de kinderen, maar natuurlijk ook de docenten.
En dan woensdag 7 september is de première in de Mos. Want dan is hij geslaagd voor de master van de kunstacademie in Breda. Dat is geweldig. Dat is een mooi nieuwtje natuurlijk ook nog, hè? Zeker, ja. Leuk. Goed, jij bent behalve agrariër, ben je ook openbaar bestuurder van het waterschap Scheldestromen. Vertel er iets over alsjeblieft. Ja, ik ben daar 16 jaar dagelijks bestuurslid geweest van het waterschap. Daar heb ik met heel veel plezier gedaan. Het waterschap heeft natuurlijk een hele belangrijke taak. Niet alleen de dijkveiligheid, maar ook het waterbeheer. We zien dat het klimaat toch verandert. We hebben van dit jaar natuurlijk ook weer gigagevolgen van de droogte. Een neerslagtekort van meer dan 300. En we moeten ons wapenen enerzijds voor te veel water, maar anderzijds ook voor te weinig water. Ja. En dat werk is nooit af en dat heb ik ook graag gedaan. Maar na 16 jaar is het ook tijd om weer eens iets anders te doen. Ja. En zodoende ben ik beland in Hulst als wethouder. Ja, maar even het waterschap. Hè. 16 jaar gedaan. Doe je dat namens een partij dan? Of ben jij als agrariër daarin gekozen? Hoe werkt dat? Ik heb altijd namens het CDA in het waterschap gezeten. 16 jaar geleden ben ik toen begonnen in 2006. En sindsdien heb ik dat namens het CDA gedaan. Dus dan kun je verkiesbaar stellen. En dan kunnen de mensen kiezen of dat je wel of niet gekozen wordt. En dan kom je eerst in een grote club. En als je dan goed je best doet, dan kom je in dagelijk bestuur. Ja, je moet dus eerst gekozen worden binnen je eigen partij. En als je daar uitgekozen bent, dan moet je zorgen dat je veel stemmen binnenhaalt. En ik heb gelukkig altijd een grote achterban gehad, dus daar ben ik zeer dankbaar voor. En vervolgens moet je natuurlijk met andere partijen een coalitie vormen. Want als één partij kan je het natuurlijk niet alleen regelen. Ja. Dus we hebben altijd met 5 partijen dat gedaan. Ja. En in goede harmonie ons waterschap bestuurd. Ja, zeg, en dan heb je dan ook die fusies nog meegemaakt? Want eerst was het waterschap Zeeuws-Vlaanderen en toen was jij er ook al bij. Het waterschap Zeeuws-Vlaanderen heb ik 4 jaren voor gediend. En dan zijn we gefuseerd samen met de Zeeuwse eilanden tot 1 waterschap Scheldestromen. Dus dat is dan 12 jaar geleden geweest? En dan 12 jaar geleden, ja. Zeg, en dat waterschap, dat heeft natuurlijk nou veel op zijn brood, hè, wat jij zegt. Hè. En dan Luc Magnus, een collega van het waterschap, en die is ook wethouder geworden, hè? Ja, ik heb altijd samen met Luc bestuurd in het waterschap. En nu kwam het wethouderschap in Hulst aan de orde. Ja. En ook Luc zat al langer in de gemeenteraad in Hulst. Ja. En hij was ook in om mee te doen. Okay. Dus dat is weer leuk om samen verder te besturen. Ja, heel bijzonder. Maar neem je wel die ervaring mee van het waterschap. Want vroeger heb je ook in de gemeenteraad van Hulst gezeten, hè? Ja, in 2003 tot 2010. En heb ik 2 periodes. 1 periode. Ook namens het CDA natuurlijk, ja. Goed, maar dat was nog samen met mijn vader, want hij stond aan de kop van de partij en ik was lijstduur. Dus we hebben 1 periode nog samen bestuurd. Oké. Zeg, en zijn jouw zoon nou ook een soort lijstduur van jou als lijsttrekker? Ja, ook die hebben het met de paplepel ingegoten gekregen. En ook zij zijn zeer betrokken in het verenigingsleven. En ook zij trekken zich aan als er iets niet goed gaat. Dan moet je acteren. Ja. Goed, maart 2022 gemeenteraadsverkiezingen. CDA, met hoeveel zetels in de gemeenteraad? We hebben 4 zetels in de gemeenteraad Hulst. Ja. Dus jullie zitten dan in de coalitie en dan, dan op een gegeven moment wordt er iemand aangegeven, een soort formateur. Dat is Jean-Paul Harreman. Ja. En die gaat dan aan de slag. En die was de eerste gemeente in heel Nederland die het voor elkaar had, is niet? Ja, en dat voor de 2e keer, want dat hadden ze al eens eerder gepresteerd. En ook nu hadden ze het huiswerk op voorhand goed gedaan, goed gekeken van wat er overal in het programma staat. Ja. En misschien dat je het even erbij kunt nemen voor de kijkers. Dit is bestuursakkoord. Van 2022 tot 2026, op koers naar 2026. Ja, en dit hebben we samen gemaakt met heel de raad. Dus heel de raad is daarbij betrokken, ook de partijen uit de oppositie. Dus dat vind ik een groot goed dat die er ook bij betrokken worden. De coalitie en de oppositie, samen. Ja. Dus samen. Ja. En hier gaan we nou mee aan de slag. Mooi. Ja. Zeg, en dan komt er een heel belangrijk moment. Kijk, en hier staat hij dan. Dennis met de burgemeester van Hulst, Jan-Frans Mulder. Ja, dat was de installatie. Ja. En dat was in april.
En ja, dan begint het werk natuurlijk. Hè? Ja. En dan wordt de agenda gevuld. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. En dan word je overal aan je jasje getrokken. Ja. En ja, dan go with the flow. Ja, want ik had je eerst uitgenodigd in januari om hier te acteren. Maar ja, toen gebeurde er iets bij mij, daar hoef ik het nou even niet over te hebben. Maar nou ben je ondertussen dus wethouder geworden. En ja, ik heb in dat boekje gelezen dat je enorme hoeveelheden in je portefeuille hebt. Maar ik heb er een paar uitgekozen. Ja, en samen met jou dan natuurlijk. Dus de eerste is natuurlijk van, de tweede foto willen we dan graag even zien. Hè? Kijk, want dit is de portefeuille van primair onderwijs en kinderopvang, zeg je het goed? Onderwijs en kinderopvang. Dus zowel het voortgezet onderwijs als ook het primair onderwijs en de kinderopvang. En welke persoon stond hier dan bij? Ja, dat was minister Wiersma. Die kwam uit Den Haag naar Zeeuw-Vlaanderen. Specifiek de Nobelhorst in Hulst bezocht. En hij kwam kijken naar de problematiek die we toch in onze grensstreek hebben. En is dat er zeg maar, toch een heleboel kinderen, en zeker in de buitenschoolse opvang, dat die over de grens gaan. Ja. En dat willen we voorkomen. Kinderen die in een bepaalde gemeente of een dorp wonen, willen we ook het liefst dat die deelnemen daar aan de schoolactiviteit. En hoe ga je dat dan doen, Dennis? Nou, er zijn een aantal pilots die door heel Zeeuw-Vlaanderen ingericht zijn. En de eerste geluiden zijn positief in ieder geval. En wat houdt zo'n pilot dan in? Is dat dat houdt in dat ze financieel gesteund worden. En in België is de kinderopvang gratis. Dus dat betekent voor een aantal ouders toch dat ze net de grens overgaan als ze daar in de buurt wonen of werken. Okay. Maar ik heb goede hoop dat we op deze manier het voor Zeeuw-Vlaanderen beter voor elkaar krijgen. En hoeveel pilots zijn er dan? Er zijn er drie. Drie. Ja. Eentje in het westen, midden, ja, Heikant is dan en Sas van Gent. Heidepoort, dat zijn de twee hier in de buurt, ja. Oh ja. Goed, nou en hier hebben we dan een mooie foto van Moerschans, begrijp ik? Ja, dat is de groene school. De Moerschans is ook een hele leuke school, waar meer dan 100 kinderen zitten. Ja. En die hebben de school zeg maar, helemaal omgeturnd, omgebouwd tot een groene school. En dat betekent dat de kinderen veel meer met de natuur bezig zijn, ook veel meer in de natuur kunnen spelen. Ze hebben daar een mooi bos bij. En hier moesten we onze gemeente Hulst op een boomstam schilderen. Ja, ja ik heb ook gelezen en ook gezien dat ze heel veel tegels weggehaald hebben ook. Hè? Zulke dingen ook voor de tegelwipper of zoiets heet dat, ja? Ja, daarmee kan je laten zien aan kinderen dat verstening dat eigenlijk niet de goede manier is. Dat je moet zorgen dat je de stenen eruit haalt, dat je zeg maar open ruimtes houdt waar het water kan infiltreren. Zodat je het water beter vast kan houden en dat je het niet af moet voeren. Ja. Nou, ik zie hier een prachtige foto een luchtfoto van de vesting. Ja, dat een van de waar jij in acteert, dat is recreatie en toerisme. Dus misschien dat je iets kunt vertellen over de vestingstad, waar je daarmee van plan bent om te promoten? Ja, we hebben de Hulst als vestingstad, die hebben we al heel lang. Ooit was er een keer een raadsvergadering waar op één stem na besloten is om de vesting intact te houden. Ja. Want er waren toen plannen om een stuk van die vesting gewoon in het water te gooien en daar te gaan bouwen. Ja. Nou, ik ben heel blij dat dat niet gebeurd is, want we hebben een uniek pareltje. We zijn ook lid van de vereniging van vestingsteden. Van de Nederlandse vestingsteden? De Nederlandse vestingsteden. Dit jaar toevallig in Brielen. Ja. Dat in september weer een vestingstedendag. Ja, 10 en 11 september. En ga je er naartoe, Dennis? Ja, natuurlijk ga ik er naartoe. Ja, dat vind ik hartstikke leuk om daar ook te kijken hoe hun het doen en hoe mooi het er daaruit ziet. Ja, nou dat is al jaren, want dus dat besluit van die raad was in 1918, na de Eerste Wereldoorlog. Toen was de verdeling 4 voor Dempen van de vest en 3 tegen. En toen heeft de burgemeester, Galandat, die heeft ingegrepen en die heeft bij de Raad van State bedongen dus dat die niet gedempt zou worden, de vest. Ja. En de wallen erin, hè? Zo ja. Gelukkig. Ja. Maar in ieder geval, het is uniek, de vestingstad. We hebben een pareltje daarmee in handen. Maar we hebben nog een aantal pareltjes. Ja. En één, dat is zeg maar het buitengebied. We hebben mooie natuurgebieden. Ja. Maar we hebben ook een mooi land van Saaftingen. Ja. Wat ook uniek is in de wereld. Ja, maar ik wil eventjes toch die vestingstad. Want
De Heidi van Houten, heb ik als stadsomroeper veel mee samengewerkt. En die hebben hier een klein manneke, hè? Ja, de Pagader. Ja. En waar is dat van afgeleid, Dennis? Ja, het Pagadertje is eigenlijk een Spaans soldaatje. Ja. En vanuit de tijd dat de Spanjaarden in Hulst waren, ja, dat is eigenlijk het verhaal wat erachter zit. Ja, dat is afgeleid van de Pagadores. Dat zijn dus kleine mannetjes, dat zijn dus de betaalmeesters. Want grote kerels net als jij, die konden natuurlijk goed vechten. Die moesten niet op de uitkijk in al die torentjes in Hulst om die schepen te traceren, dat ze natuurlijk tol moesten betalen. En de gemeente Hulst en de gemeenteraad heeft dat goedgekeurd om het symbool van die Pagadores, om die kleine mannetjes af te beelden. Ja. Er staan er ongeveer 13 en dat is ook een hele mooie zoektocht. Een speurtocht. Ook voor de kinderen natuurlijk. Prachtig. Hè? Ja. En de ouders mee en de grootouders. Dus ik ben al verschillende keren met mijn kleinkinderen al hier op pad geweest. Ja, met die Pagadertjes gaan we eigenlijk nog meer doen. Want we hebben natuurlijk niet alleen de vestingstad, maar we hebben natuurlijk ook een mooi Belgisch achterland. Die zijn ook zeer geïnteresseerd om richting het Belgische met de Pagader wat te doen. Maar met die Pagader kunnen we ook zeg maar richting ons mooie buitengebied. Ja. Dus daar kunnen we mooie linken mee maken in ieder geval. Ja, ze zijn hier allemaal symbolisch. Deze is dan voor de bibliotheek, maar zo heb je er... Ik ga er niet te veel over zeggen, want ze moeten gewoon allemaal een keer komen kijken. Zo is dat. Ja, dan gaan we verder met recreatie en toerisme. Dit is de zogenaamde drie-eenheid. Vertel. Ja, het komt voort uit zeg maar, de verdieping van de Westerschelde. Ooit is beslist dat de Hedwigepolder onder water zou komen. Ondertussen loopt dat traject verder. En toen hebben ze gezegd, we moeten toch kijken of dat we de streek niet een extra impuls kunnen geven. Een economische impuls, een toeristische impuls. En dan hebben ze gezegd van de haven, de natuur en de landbouw is eigenlijk een drie-eenheid. Want die komen zeg maar, in het buitengebied in de gemeente Hulst komen die samen. En dat is het begin. En ondertussen zijn er ook een heleboel ondernemers die zijn daarin mee. Wij willen onze gemeente ook toeristisch op een hoger plan brengen. Wij willen ervoor zorgen dat er van eendagstoerisme naar meerdaagstoerisme gaan. Want we hebben heel veel moois te laten zien. We hebben hele mooie verhalen te laten zien. We hebben mooie pareltjes, daar zullen we straks nog iets van zien. Ja, dat is geweldig mooi om daar aan mee te werken. Ja, want er is ook een cursus van, behalve dat ik... En jij streekholder bent. Ik ben dan ook gids in dat gebied geworden. Maar we zijn ook gastheer. Vertel. Ja, de streek die heeft natuurlijk mooie verhalen, maar die moeten ook verteld worden aan de mensen. En daar heb je natuurlijk gastheren voor nodig. En een gastheer kan bijvoorbeeld zijn iemand met een B&B. Dat kan iemand zijn met een bietbrouwerijtje. Dat kan iemand zijn die kersen. Iemand zijn met ijs. Dat kan iemand zijn met friet. Dat kan gewoon van alles zijn. En al die nieuwe activiteiten, ja, die moeten wel zichtbaar gemaakt worden. En daar is die cursus voor gastheerschap daar heel belangrijk in. Ja, en dan het Instituut voor Natuureducatie, die was er ook bij betrokken. En die hebben dan allemaal daarover les gegeven en ook een hele mooie syllabus gemaakt en zo. En iedereen die moest dan een streekproduct kiezen en natuurlijk ook streekverhalen. Ja. En het mooie is dan als tijdens zo'n cursus dat al die ondernemers met hun verschillende verhalen met elkaar in contact komen en die verbindingen kunnen leggen. En ook zijn mensen vanuit het Hulsterse, vanuit de binnenstad, dat we verbindingen maken met het buitengebied. Dus eigenlijk is de Hulst, de vestingstad, is eigenlijk ook weer een poort voor dat gebied om dat erbij te betrekken. Ja, we willen Hulst zeg maar echt als onthaalpoort neerzetten voor heel dat grenspark Groot-Zaaftingen. Ja. En dat betekent dat zeg maar, de toerist daar binnenkomt en vandaar via allerlei mogelijkheden zeg maar, het gebied ingaat. Ja, en andersom ook, hè? En andersom ook. Ja, dat versterkt elkaar. Ja. Want het is natuurlijk ook een grenspark, dus grensoverschrijdend. Daar komen we straks nog even op terug, dat die Vlamingen dus ook allemaal meegedaan hebben. Maar nu hebben we een mooi plaatje van Versterk de Kust. Ja, Versterk de Scheldekust is een project wat we een aantal jaren geleden hebben opgezet. En dat is eigenlijk om al onze dorpjes, gehuchtjes die aan de Schelde liggen, om die op te pimpen. Ah, ja. En eigenlijk met één look zeg maar, te laten zien.
Nou, dat is in de grensparklook. Daar hebben we verschillende kleuren. We hebben de groene, we hebben de bruine. En dat doen we dan bijvoorbeeld op Paal, dat doen we op Walzoorden, dat doen we op Ossenisse. Ah, ja. En daar zie je dan dat er gewoon een toeristische oppumping is van het gehuchtje. Prima, ja, zo versterk je de kust. Hè? Ja, maak ik even de volgende foto. Het is zo dat dit is zo iconisch. Vertel. Dit is mooi. Dit is het jachthaventje van Paal. Ah ja. Nou, dat is een getijdenhaventje wat in de jaren 80 opnieuw is aangelegd. En je ziet dat zeker met de natuur die daarnaast ligt en het achterliggende polderlandschap en het land van Saafdingen en de zon en het water, mooier kan je het niet hebben. Mooier kan je het niet hebben. Nee. Nee. Dus die is uniek, daar moeten we zijn op zijn. Ja, en dan als je dan met een bus met toeristen rondrijdt uit Oost-Nederland, die weten niet wat ze zien. Hè? Nee, klopt. Dan zeg ik over 6 uur, kom maar terug. Ja. En dan is het weer hoog water natuurlijk. Hè? Ja. Ja. Nou, we hebben hier natuurlijk een prachtig toren. Ik ben er een keer opgeklommen en dan kwam ik je broer tegen. Ja. Hij zei, ik ben ook een stijhard. Ik zei, dat kan ik zien. Ja. Ja, en dan, die is ongeveer een 38 meter hoog. En dat is natuurlijk schitterend om daar je rondleiding te beginnen. Hè? Ja, dat is magnifiek. Dat is bij Osnisse. En als je daar bovenop staat, dan kan je iedere etage dat je hoger komt, zie je een stukje van het landschap. En iedere keer als je hoger komt, zie je nog iets meer, nog iets meer. Ja. En je kan gewoon over heel het gebied kijken. En als je dan richting de Westerschelde kijkt, dan kan je eigenlijk over heel Zeeland kijken. Ja, dan moet je een keer geweest zijn. Ja, zeker een keer naar boven. Hè? Ja, absoluut. Zeg Dennis, nou heeft Grenspark Groot Saafdingen heeft natuurlijk ook een heel mooi filmpje gemaakt. Zullen we daar eens eventjes naar kijken? Ja, is prima. Ja. Een paar jaar geleden, op tweede paasdag, kwam hier een man. Zegt hij, ik moet voor mijn werk altijd met vliegtuig. En die vliegt hierover. Zegt hij, en vanaf boven voel ik dat ik naar beneden moet kijken. Zegt hij, kijk, zegt hij, hier ben ik. Want ik moest naar die plek. Nou, daar krijg ik rillingen van. Hier ligt een energieveld. Een heel positief energieveld. Wat de streek bijzonder maakt voor mijzelf, vind ik naar de eigenheid van de mensen en zeker wat de mensen hier ooit gestrand zijn, bij wijze van spreken. Sinds dat de polders ontstaan zijn, rechte banen, de wijdheid, dat vind ik eigenlijk prachtig. Ik wandel zelf wel eens in het gebied en dan hoor ik mensen altijd zeggen van wat een rust, wat een ruimte en wat kun je ver kijken. Het is een oase van rust. Het zijn de grote verhalen die aanspreken. Er is een haven die aan het uitbreiden is, je hebt de landbouw die hier is, recreatie die toeneemt. En om dat allemaal samen te krijgen, dat is eigenlijk een onwaarschijnlijk experiment. En als dat tot een goed einde kan gebracht worden op 5 jaar, dat zou eigenlijk fantastisch zijn. Als dat slaagt, dat dat een voorbeeld kan zijn voor het samenleven van natuur, landbouw en industrie. Ik vind ook dat wij gastvrij moeten zijn en andere mensen mee moeten laten genieten met ons stukje natuur. Maar we mogen niet vergeten dat het ook een landbouwgebied is, dat er ons voedsel wordt geproduceerd. Ieder heeft zijn eigen ding, maar dat we daar vooral elkaar versterken. Nou Dennis, het was mooi hè, die drieluik van natuur, haven en landbouw kwam heel... en natuurlijk ook de Bourgondische inslag hè? Ja, dat is heel belangrijk natuurlijk. Hè. Dat staan we onbekend, ja. Bourgondische. Ja. En dat gaan we verder uitbouwen en meer laten proeven, meer laten zien. En we hebben niet alleen het Grenspark, maar we hebben natuurlijk ook nog bij Perkpolder Waterzanden. Oh ja. Wat een heel mooi project is, waar we ook kwalitatief hoog niveau huizen neerzetten. Ook komt een hotel als het goed is. Ja. Er komt ook nog verschillende horeca. En dan hebben we zeg maar heel het plaatje compleet. Ja, want Waterzanden, daar kunnen de mensen nou wel inschrijven om een huis te kopen. Hè? Ja, het zijn er al heel veel verkocht. Dus, ja. Mooi. Ja, het loopt goed. Nou, dan een iconisch plaatje over de grens, want het is een grensoverschrijdend grenspark. Vertel. Ja, hier zie je mooi zeg maar de laaddoks of de losdoks van de haven. Hier zie je heel mooi
Prosperpolder, de kerk van Prosperpolder. Gisteren was het toevallig jaarmarkt. Ah, ja. Dus dat is 1 keer het eerste weekend van september Klopt, altijd. ja. Waar meer dan 5000 mensen naartoe Ja, komen. ja, ja, Je snapt niet waar ze vandaan komen. Ja. En dan zie je hier natuurlijk onze mooie schaapjes. Hè. Ja, mooi. Kijk, de schaapjes zijn op het droge, denk ik. En nog even een slotzin dat je zegt van, dat wil ik de kijkers even meegeven. Nou, ik wil iedereen uitnodigen om toch nog een keer naar Hulst toe te komen. We hebben een prachtig mooi gebied, mooie verhalen. En bij ons kun je lekker genieten, dus ik zie jullie graag tegemoet. Oké. Nou Dennis, hartelijk bedankt voor je tijd, want je hebt het enorm druk, dat weet ik. Goed dat je gekomen bent en succes met alle ins en outs van die portefeuille. Vooral recreatie en toerisme, maar ook alle andere. Zullen we nu de kijkers even bedanken? Ja. Gaan we doen. Nou, beste kijkers, dit was weer eventjes een schitterend onderwerp over deze keer Oost-Zeeuw-Vlaanderen. Maar je kunt natuurlijk ook projecteren naar de rest van Zeeuw-Vlaanderen. Dennis, ik ben heel blij dat je gekomen bent. Zullen we erop proosten? Ja, proost. Oké, proost. En heel veel succes. Dank je wel.